Ja, dames en heren, als je met z'n allen een show gaat, dan wel eens namen nou. Een mooie, prachtige zaal. Mensen van de organisatie even ademhalen, want het is echt druk hier vandaag hoor. Meesten die mensen hun eigen creatie ervan, zeg maar. En, ja, er zijn bijzondere dingen qua pk's, zeg maar. Qua vermogen en horen die mensen gewoon qua uiterlijk er iets heel moois van. Ik ben een enorm autoliefhebber. Het mooie is, als je ziet hoeveel industrie dat de mensen in een auto steken. Dat vind ik het mooi. Het kan me zelfs haast ontroeren dat er een jongen hier komt die van zijn laatste boes zetten. Een mooie film onder de auto zet had, die dit speciaal kleermaken had, spuiten had, dat kan mij ontroeren. Ja, eerlijk weer. Al die mensen uit de show, hoe lang dat ze werken gaan, kan je een 5 weken kleermaken. Je staat een blauwe aan de rechterkant naast me, kan we allemaal even zien. Je bent samen alleen nog aan het poetsen aan 8 uur. De meesten zijn het hele uur bezig om te proberen van wat voor accessoires, wat voor geluidsinstallatie. En vooral op dit soort evenementen met een heleboel ervaring uitwisselen. Dat de ene denkt, oh, hast du die film onderhoud? Oh, die wil ik wel hebben. Ook kijken natuurlijk, maar je moet natuurlijk ook ideeën opdoen. Met anderen praten en zo. Ideeën hoe het mooie mensen van de VW Golf in dit geval. Ja, klopt ja. Wat heeft er mooi aan maken? Nou ja, de velgen, vlaagt, geluidsinstallatie. Maar ik heb hem nog maar net, dus... Ja, we hebben wat boze gezichten omdat het ja, de grote file staat. Meestal staan al aardig iets in reizen, maar... Ja, om het hier op het terrein wat gemoedelijk te laten verrennen, ja, dan moeten we ze wel een beetje zin houden, zeg maar. Dit terrein, daar zitten we echt op ons maximum, ja. Stak hem hier uitbreiding? Ja, we hebben licht een plan om het op het vliegveld hier in te achten in de toekomst.